Hier achter mij in dit gebouw had het deze maand, december 2020, één groot feest moeten worden. Want dan moest de 10e editie doorgaan van het jaarlijkse kerstconcert Kerst in de Kathedraal, georganiseerd door Foundation Mechelen. En daar zo dadelijk meer over. Ieder jaar zijn er ongeveer een 600-tal bezoekers die komen luisteren naar de Mechelse artiesten, maar ook af en toe wel eens artiesten die van buiten Mechelen komen. En uiteraard, het is een kerstconcert, komen er dan ook de mooiste kerstliederen bij. Voor we gaan starten met het concert zou ik je toch willen vragen om je te abonneren op mijn kanaal en ook op het belletje te drukken. En vergeet ook dat duimpje niet, is heel belangrijk voor me, want dan weet ik dat u tevreden bent van al hetgeen ik breng in mijn vlogs. Geniet van de muziek en tot na het concert. Bedankt dat u allemaal aanwezig bent op het kerstfeest van de Foundation Mechelen. Met uw aanwezigheid bevestigt u dat er nog veel warme en lieve mensen zijn en zeker bestaan in deze soms knettergekke wereld vol roepende en tierende leiders. Ik wens u een mooie avond en als slotwoord geef ik u mee. Als u denkt dat iets kleins, als bijvoorbeeld uw aanwezigheid vanavond in deze kerk, niets betekent, denk dan maar eens aan een mug in uw slaapkamer 's nachts. Foundation Mechelen houdt van u en ik wens u een geweldige avond. Dank u wel. We hebben hier een inclusieve vereniging op het podium staan. Ik vind dat deze mensen er prachtig uitzien. Dat zijn de mensen van Sharabang. Sharazang. Ik zou wel eens willen weten, waarom zijn de mensen zo moe? Misschien dat hun jachten en jagen, of misschien door hun 10.000 vragen. En ze zijn al zo lang onderweg naar de vrede toe. Daarom zijn de mensen zo moe. Onze volgende artiesten zijn er twee. Het is een koppel en ze zijn echt waar stapelzot van kerstmis, maar echt waar stapelzot. Want ze zeggen dat ook wanneer er niemand in de buurt is om het te horen, wanneer er niemand in de buurt is om het te controleren. Hun kerstboom staat er al heel lang. Sasha en Davy. It's gonna be a cold, cold Christmas without you. Dreaming of those warm, warm, lazy summer days. It's gonna be a long and lonely Christmas without you. Missing you, my darling, in oh so many ways. Dank jullie wel. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Now.
Dankjewel. Dankjewel. Dank je. Looking out on the morning rain, I used to feel so uninspired. And when I knew I had to face another day, Lord, it made me feel so tired. Before the day I met you, life was so unkind. You're the key to my peace of mind, 'cause you make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman, like a natural woman. Waarde vrienden, om de eenheid der dingen te illustreren, zou ik u willen vragen om één geluid te maken. Als u dat geluid helemaal alleen zou maken in jullie kamertje, zou het klinken alsof er een paard over een hobbelweg stapt. Maar als we dat samen doen, dan is dit geheel meer dan de som der delen. Dan stroomt er door de Sint-Rombouts-kathedraal een klein riviertje. Maar waarde vrienden, zou je allemaal even met de tong willen klikken? I love the smell of all your flowers in the morning. They match the colors of your hair. I love to listen to your song when day was dawning. Seem to forget that I was there. Remember how we stayed inside all of December, and all we did was fool around. Now when they bury us, I hope we'll be entangled underground. Over de 20e eeuw gesproken, zei Jacobus. Alle voorspellingsmodellen wijzen erop dat het op het einde van de 20e eeuw niet goed zal gaan met Mechelen. Leegstand, verkrotting, een doodse stad. Kunnen we daar niks aan doen? Zeer zeker, zei Johannes. Zorg dat hun voetbalploeg de Europabeker wint. Dat kan ik wel fixen, sprak Judas. En bijvoorbeeld ook dat ze op 20 december 2019 bij de rust met 2-0 zullen voorstaan tegen KV Oostende. Ring them bells, sweet Marta, for the poor man's son. Ring them bells so the world will know that God is one. Oh, the shepherd is asleep where the willows weep, and the mountains are filled with lost sheep. Ring them bells for the blind and the deaf. Ring them bells for all of us who are left. So this is Christmas, and what have we done? But now the year over, a new watch has begun. Let's hope it's a good one.
upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. We gaan de muziek het laatste woord geven. Ook van mij en van iedereen achter mij. Hele fijne feestdagen en muzikaal 2020. Zie elkaar vooral heel graag. En vergeet dat ook niet af en toe tegen elkaar te zeggen. Tot volgend jaar. O kerstkalkoen, o kerstkalkoen. Kom jij eens hier bij het baasje. Helaas voor jou is nu het seizoen. Wij gaan dit nooit in juli. Voor ons ben jij het haasje. We gaan er nog eentje herhalen bij het einde van dit fantastische optreden. Alright, met iedereen. Try to imagine a Christmas alone. That's where I'll be since you left me. My tears could melt the snow. What can I do without you? I got no place, no place to go. It'll be lonely this Christmas without you to hold. It'll be lonely this Christmas, lonely. Terwijl de bijaard achter me speelt in de Sint-Rombouts-toren, neem ik van die afscheid. Ik hoop dat je ten volle genoten hebt van dit kerstconcert hier in de Sint-Rombouts-kathedraal. En we hopen dan dat in 2021 volgend jaar er toch een 10e editie kan komen van Kerst in de Kathedraal. Bedankt om te kijken en graag tot een volgende vlog. Merry Christmas.